Welkom bij de 12e weekuitzending van Kikker TV. Hey, jij bent toch ook 12? Ja, ik ben 12, ja. En wat heeft dat ermee te maken? Helemaal niks. Ga maar verder. We gaan vandaag kijken bij de première van de Bonte Avond, de openingsact. Welkom allemaal! Welkom allemaal bij Bonte Avond 2014! Ik ben Maaike en ik presenteer u deze avond met Carmen, Jana, Megan en Ines. Deze avond hebben we natuurlijk wel een paar kleine regeltjes. Regeltjes. Altijd maar die regeltjes, ja. Zoals, u moet uw telefoon natuurlijk uithouden, omdat het zo erg storend zijn. Tada! En natuurlijk wordt er hier binnen niet gerookt. Wat is het, meiden? Kom op! Nou ja, in geval van nood, de nooduitgangen zijn daar en daar. Ik wens u alvast een hele fijne avond. Zo, was dit jong? Ja, er staat heel goed tijdmachine, dus ik denk een tijdmachine. Nee, stop! Nee, ik ga dat niet doen. Nee, we gaan er niet aan beginnen, want het is gewoon te gevaarlijk en niks. Wat heb ik gedaan? Heb je nou echt op de rode knop gedrukt? Nou ja, voordat we gaan tijdreizen, hier is de eerste act van deze bonte avond. Hier zijn Lucie, Wendy en ik met Little Talks. Applaus! I don't like walking around this old and empty house. So hold my hand, I'll walk through, my dear. Stairs creak as I sleep, it's keeping me awake. It's the house telling you to close your eyes. Someday I don't even trust myself. It's killing me to see you this way. So the truth may vary, she will carry our body safe to shore. There's an old voice in my head that's holding me back. Wanna tell her that I'll miss our little talks. Soon it will be over and buried without us. We used to play outside when we're young and full of life and full of love. Someday I don't know if I'm wrong or right. It's killing me to see you this way. Still the truth may vary. She will carry our body safe to shore. Don't listen to a word I say. Hey, the screams all sound the same. Hey, though the truth may vary, she will carry our body safe to shore. Gone away, I watch you disappear. All that's left is a ghost of you. And now we're torn apart, there's nothing we can do. Just let me go, I'll meet again soon. Now wait for me, please hang around. I see you and fall asleep. Don't listen to a word I say. Hey, the screams all sound the same. Hey, though the truth may vary, she will carry our body safe to shore. Though the truth may vary, she will carry our body safe to shore. Though the truth may vary, she will carry our body safe to shore. Though the truth may vary, she will carry our body safe to shore. Volgende week krijgen we meer te zien van de Bonte Avond. Maar nu eerst
De gemeenteraadsverkiezingen, die zijn weer van start. Wij van Kikker TV gingen bij de mensen kijken hoe het eraan toe ging in de stembureaus. En ga je er zelf ook stemmen? Nee. We staan vandaag nu bij de brandweerkazerne in Breskes. We gaan even kijken wat de dames hier gaan stemmen. Wie bent u? Miranne Barends. En u? Maud Soeren. Moeder en dochter? Ja. Jullie gaan stemmen. Wil je misschien vertellen op wie je gaat stemmen? Dorpsbelang en toerisme. En heb je daar ook een speciale reden voor? Nou ja, mijn vader is daar wel prominent figuur in, dus Lijsttrekker op het moment nog. Dus geen keus, anders is het einde verhaal met de bezoekies. Nee, zo is het nou ook niet. Nee, het is een bewuste keus. Ja. Zijn er ook echt kernpunten die jullie steunen in de partij? Nou, ik vind met name, ze staan echt voor de dorpen. Ik sta hier in Breskes in de brandweerkazerne met mevrouw. Nancy Traasburm. En heeft u uw stem uitgebracht, mevrouw? Ik heb mijn stem uitgebracht en voor mij is het hartstikke leuk omdat het de eerste keer is om in de gemeente Sluis te stemmen en de eerste keer op mijn man. En voor de partij Helder Zeeuws, lijst 2. Ja, 1:55. We staan in Breskes. Ook hier nemen we alles onder de loep. Goeiedag. Mevrouw, de opkomst, is dat een beetje naar tevredenheid? Ja, ik vind het zelfs goed eigenlijk. Ik sta hier met de nieuwe generatie in Breskes. Wil je misschien zeggen wie je bent? Ik ben Colin Donze. Tom Castello. Carmen Heiden. En jullie wonen bij de brandweerkazerne. Er wordt gestemd hier. Weten jullie waarover dat gaat? Nee. Het gaat over de gemeenteraadsverkiezingen. Wie dan de baas wordt en wie dan de regeltjes gaan bepalen van de stad. Als je 18 bent mag je stemmen. Zouden jullie willen stemmen eigenlijk nu al? Ja. Is er iets wat jullie willen veranderen hier in Breskes? Ja. Dat er geen boeven meer zijn. Dat is een hele belangrijke, hè? Ja. Dat de regels niet zo streng zijn. En welke regels vind je dan te streng? Van balletje lellen en van school. En heb jij nog iets wat je wil veranderen als je nu de burgemeester was? Nou, dank jullie wel. En goed eten, goed drinken, dan word je snel 18. Ja. Oké, bijna het einde in zicht. Eerste tussenbalans. We gaan van Breskes nu naar Groede. En we kunnen wel zeggen dat de mensen enthousiast zijn, dat er veel mensen zijn wezen stemmen. En het weer werkt ook mee. Dus nu naar Groede ga ik zelf mijn stem uitzetten en brengen. En ik ga nog even twijfelen of ik het jullie laat weten. Groede, we staan hier om 1:15 met meneer Koppens van de organisatie van de gemeente. Loopt alles naar wens, meneer? Ja, alles loopt naar wens. We zijn vanmorgen goed opgestart. Alle 17 stembureaus waren precies om 7:30 open. Ja. Genoeg potloden, genoeg papier? We hadden van tevoren alles ruimschoots voorbereid, dus dat was geen probleem. Alles voor aanwezig. Ik kan me nog herinneren dat er voorheen gordijntjes hingen. Die zie ik nu niet. Wat is daar de reden van? Klopt, het staat in de kieswet dat het niet meer toegestaan is. In België mag het nog wel, maar in Nederland is dat helaas niet meer toegestaan. Of helaas, ja. Het moet transparant zijn om te kijken in ieder geval wat er in de stemhokjes gebeurt. Heeft u zelf al gestemd? Ik heb gestemd vanmorgen in Breskes, ja. En wilt u zeggen op wat of houdt u dat liever voor u? Op de vlakte. Prima. Nou, succes met de voortzetting van de dag en dat mooie einde mag worden. Groede, 1:15, laatste van onze stop. Hier gaat mijn stem. Op goede zegen.
En laten we hopen dat het een mooie uitslag geeft vanavond. Dat er in ieder geval een hoge opkomst is. En voor iedereen die heeft meegewerkt, dankjewel voor de medewerking. Deze week zijn er 3 stagiaires van KikkerTV voor een uitwisselingsproject met Europa naar Turkije gegaan. We gaan kijken hoe het op Schiphol ging en of ze veilig zijn aangekomen. Hallo, welkom bij KikkerTV. Vandaag drinken we een zwarte koffie met karamel. Daar kikker je van op. Om 2:15 s'nachts. Vooruit, hè? Oh, hij gaat. Hey. Ja, Schiphol. Met Jochem. Ja, Jochem. met Stef natuurlijk. Ja, ik ben hier. Ja. Nick die hoort er ook bij, maar die is in slaap gevallen op de wc. Ja. We zijn hier nu vanaf kwart voor 12 en het is nu 5 uur. Ja, precies. Ja, precies 5 uur. Ja, precies dus, 5 uur. Prima. Dus ik ga zo even inchecken, denk ik. Ja. 1, 2, 3. Waar zijn we nu? Zwitserland. Zwitserland. En waar gaan we naartoe dan? We gaan nu naar Istanbul. Naar Istanbul. Weet je wie nog meer zijn? Ja, die Roemeense. Die Roemeense. Ja. En jongen. En jongen. Hi! Hello! Ik guess the flight, yay! Ik ben Alexandra. Bianca. Ik kom uit Roemenië. Roemenië. Nou, we zijn aangekomen in Turkije. Lange vliegreis gehad, maar was wel leuk. En nu gaan we lekker in ons hotel slapen. Slaap lekker en Liyegezer. Wel te rusten. Volgende week krijgen we meer te zien over de avonturen in Turkije. Maar nu eerst de Kikkerkids. Die hadden hier zo'n eigen avontuurtje. Die gingen naar de wethouder Connie Almekinders om hem aan de tand te voelen over de verkiezingen. En daarnaast zijn ze ook op straat geweest om de mensen te vragen op wie we nou eigenlijk moeten stemmen. Ja. Vinden jullie politiek ook zo saai? Dus we gaan het extra leuk maken. Wat doet u? Ja, ik werk bij de gemeente. Ik ben wethouder. Een van de 3 wethouders van de gemeente Sluis. En wat doen die 3 wethouders dan?
Ja, wij zijn eigenlijk het dagelijks bestuur van de gemeente. Tezamen met de burgemeester, dat is het college van burgemeester en wethouders, besturen wij de gemeente, zoals ze dat noemen. De gemeente heeft te maken met een groot budget, vele miljoenen euro's. En we kijken wat het beste is, hoe we daar het beste mee om kunnen gaan. Ja, voor ons is het natuurlijk best spannend, want 4 jaar geleden hebben we een aantal stemmen gehaald. En we zijn natuurlijk best benieuwd hoeveel stemmen we nu zullen halen. En bent u ook zenuwachtig? Ja, ik ben wel best een beetje zenuwachtig. Er zijn ook verkiezingen gehouden op het Sven-college. Daar stond uw partij op de 3e plaats. Telt het nou ook, ja, heeft u daar ook voordeel aan? Ja, we denken van wel. Er is een goed debat geweest op het Sven-college. Alle partijen hebben daaraan meegedaan. Er was ook een hoge opkomst. Ik heb toen ook in de zaal gezeten. En het was een goed debat. En ik ga ervan uit, de leerlingen hebben gestemd. De meesten zijn nog niet kiesgerechtigd omdat ze geen 18 jaar zijn. En we maken ze enthousiast voor de toekomst. En ik ga ervan uit dat de jongens en meisjes ook met hun ouders daarover gesproken hebben. We waren de 3e partij. En we hopen dat bij de gemeente ook weer te worden. Gaat u stemmen of heeft u al gestemd? Ik ga nog stemmen. En wie vindt u dat er moet winnen? Ik vind de SP omdat die het best zijn voor de ouderen en de gehandicapten in ons land. De PvdA. En waarom? Omdat ik al sinds dat ik 18 ben lid ben van de PvdA. En ik vind dat ook altijd een sociaal bewogen partij. En of dat ze het nou wel goed doen of niet goed doen volgens sommige mensen. Ik vind het nog steeds de beste partij. Wie vindt u dat er goed campagne heeft gevoerd? Nou, ze doen allemaal de beste. Vind ik wel hoor. Geen idee eigenlijk. Ik denk dat degene moet winnen die het beste opkomt voor de kleine man, laten we dat maar zeggen. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie nu wat meer over politiek weten. En ik hoop dat jullie politiek nu ook een stukje leuker vinden. We zijn ook gaan kijken naar de uitslag van de verkiezingen. Ik ben best benieuwd wie er wint. Jij ook? Ja, op zich wel. Op zich ben ik er wel benieuwd naar. Welkom bij Kikker TV. De 4-jaarlijkse Stoerendans is weer begonnen. De strijd om de zetels is nu bezig. Vanavond of vannacht zullen we weten wie er op deze stoelen komen te zitten. En wij van Kikker TV zijn er natuurlijk bij. Had u dit verwacht vanavond? Nee, ja, je verwacht het altijd natuurlijk. Laat ik zo zeggen, je hoopt het altijd dat je de hoogste wordt. Maar gelet op de voorgeschiedenis de afgelopen maanden hoe het te lopen is, ook hoe we landelijk erin zitten. Ja, had ik niet echt de hoop dat we de hoogste zouden worden weer. 4 jaar geleden waren we heel onverwacht zelfs ook de grootste. Want toen zat het pas op het eind van de bekendmaking van de stemmen. Toen zat het echt in de laatste 4 stembureaus waar het CDA toen uiteindelijk onder de grootste werd. Ja, en nu zat het eigenlijk, de trend zat er eigenlijk een beetje vanaf het begin en van zelfs het kleinste stembureau. En heeft u extra campagne gevoerd dit jaar? Nou, we hadden in eerste instantie best een goede, sterke lijst. Geen grote lijst, we hadden maar 19 personen op de lijst, maar wel heel sterk. Goed verdeeld over de kern jong en oud. Dus ook een beetje de oude garde, maar we hadden ook een goede verjonging. Nou, we hadden natuurlijk met Annick Uiterwilge, tweede op de lijst. Aanstaand moedertje hadden we natuurlijk een goede blikvanger ook in feite. En dat heeft toch ook wel gewerkt. Ook nou, Pieter Klaas. We staan hier naar de verkiezingsuitslag in het Belfort in de gemeente Sluis met de burgemeester. 53% ruim opkomst. Bent u daar tevreden over?
Ja, je wil altijd liever veel meer mensen, want je vindt het belangrijk als burgemeester dat er veel mensen voor je lokale bestuur zich hard maken en daarvoor komen om naar de stembus komen om te stemmen. Maar ja, we zitten op het landelijk gemiddelde en dat is netjes, denk ik. Ik denk dat we daar heel tevreden mee kunnen zijn. Heeft u de indruk dat het een goede campagne is van de partijen? Ik vond de partijen heel correct naar elkaar, heel respectvol. Je kunt zeggen, ja, er was misschien wat weinig vuur, maar ja, veel van de zaken worden door alle partijen ook wel zo ervaren. Ik vond het een goede campagne, mensen hebben hard gelopen. Her en der in het land stond ook overal binnen de gemeente posters. Mensen hebben echt veel hun best gedaan, dus ik vond het een goede campagne. Vanaf volgende week heeft u een nieuw team. Kijkt u daarnaar uit? Nou, gelukkig hebben we iets meer tijd om te wennen, want de coalitieonderhandelingen zullen waarschijnlijk toch wel iets meer tijd in beslag nemen. Maar dan gaan we met een nieuw team verder. En er zijn een aantal partijen die terugkomen. Het CDA gaat de onderhandelingen starten, want dat is de grootste partij. En nu is er ook een wethouder van het CDA in het college. Dus waarschijnlijk zijn niet allemaal nieuwe collegeleden. Er zijn ook een paar mensen bij die ik al wel ken. Maar voor een deel zullen het nieuwe mensen worden. Ja, kijk wel naar uit hoor. Het is ook alweer een leuke uitdaging. Kunt u ons eerst even vertellen wie u bent en van welke partij? Ja, natuurlijk. Mijn naam is Joyce Kramer en ik ben raadslid, of ja, ik was raadslid voor PvdA Sluis. En wat had u verwacht van deze verkiezingen? Ja, het was lastig in te schatten. Het was een beetje de vraag, we zaten nu op 3 zetels, of we onze 3 zetels zouden behouden of inderdaad terug zouden gaan naar 2. En het is helaas het laatste geworden. U heeft natuurlijk nu een tijdje campagne gevoerd. Heeft u achteraf nu het gevoel van, ik had iets beter kunnen doen, iets veranderen? Of zegt u van, er zijn nieuwe spelers op de markt? Ja, het is lastig. Hè? Er kwam natuurlijk één partij bij nou, hè? De SP. En je weet ook niet wat voor effect dat heeft op de stemverhouding. Je ziet het landelijke effect bijvoorbeeld, dat je denkt van de VVD zal iets terugnemen. Nou, dat is hier gewoon niet gebeurd. Dat hebben ze goed gedaan. Het CDA heeft natuurlijk gewonnen, dat was landelijk ook wel een beetje de tendens. Maar je ziet dus dat de tendens van D66 landelijk niets echt doorwerkt in een streek, in een regio zoals West-Vlaanderen. Dus we kunnen niet zeggen, we gaan lekker op de landelijke golf mee met D66, want dat zal hier zo niet werken, denk ik. Ik sta hier met meneer Everstein van de SP, heeft 1 zetel gewonnen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Is dit een beetje naar verwachting? Nou, verwachting. We hadden eerst ingezet op 2 zetels. Maar op de landelijke trend gezien is 1 zetel is een redelijk resultaat. Coalitie zal het waarschijnlijk niet worden. Heeft u enig idee hoe u uw rol gaat invullen? Wij gaan dus waarschijnlijk de oppositie in. En dan gaan we alles zeer kritisch volgen. Voor toch een sociale gemeente te creëren. Proberen. En verder goed letten dat geen gelden verspild worden aan zinloze grote projecten. We hebben hier mevrouw van der Vijver van Nieuw Gemeentebelang. Dit jaar op 3 zetels gebleven. Wat vindt u ervan? Nou, we zijn blij dat we onze 3 zetels gehouden hebben. Een klein beetje tegenvallen deed het, omdat iedereen ons zei, jullie worden de grootste. Nou, als ze dat maar genoeg zeggen, dan ga je het op een uur ook geloven. Ik heb wel altijd gezegd, laat ons eerst de 19e maart maar eens afwachten. En we zijn tweede grootste gebleven, dus daar zijn we op zich content mee. En we hopen nu wel dat we uitgenodigd worden door de grootste partij om eens te praten over of we mogelijk samen coalitie kunnen gaan vormen met anderen. Dus een wethouder zit er misschien wel in? Misschien wel, maar 4 jaar geleden was de situatie hetzelfde en toen waren ze ook vergeten om ons te vragen. Dus we gaan ervan uit dat het nu iets positiever uitdraait voor ons. Oké, mensen, de uitslag is bekend. Het is al ruim 1 uur na middernacht. Wij zijn moe. We hebben een marathon-uitzending van 19 uur voor u gemaakt. Met veel plezier, veel trotsheid. We zijn er ook echt in geslaagd om het goed te doen, vinden wij. Amba, wat vind jij ervan? Ik vond het een hele leuke dag. Lang, druk, maar veel leuke dingen meegemaakt vandaag. En nu lekker?
naar huis toe. Ik ook. Mensen, nog fijne avond en dank je voor het kijken. De gemeenteraadsverkiezingen zijn weer voorbij. De definitieve uitslag is nog niet binnen, maar voorlopig is CDA de grote winnaar dit jaar. Het was een lange dag, maar wel heel leuk. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. De snoepwinkel in Sluis, oftewel Rocks & Rolls. Altijd benieuwd geweest hoe jij je eigen snoep maakt? Nou, wij van Kikker TV in ieder geval wel. Joost hier, die ging met Art op pad om te kijken of ze er iets van konden maken. Hey, en trouwens, was er nog iets van over van die snoepjes of... Je hebt net de laatste in je mond gestoken. Hallo, welkom bij Kikker TV. Wij gaan vandaag kijken bij Rocks & Rolls in Sluis. Wie bent u en wat doet u? Ik ben Karin en ik neem de kassa voor mijn verantwoordelijkheid en ik vul een beetje de kasten aan in de winkel en zo. Wat vindt u zo leuk aan dit werk? Ik ben een zeer grote zoetekou, dus ik lust graag snoepjes. Dus het is een beetje automatisch dat ik het leuk vind, ook het sociaal contact met de mensen, de klanten die binnenkomen. Mensen zijn altijd vriendelijk en snoepjes aanbieden, zijn altijd content en zo. Ja. Heeft u eerst een opleiding gevolgd voordat u dit werk kon doen? Nee hoor, nee. Ik heb zelf ook een winkel gehad in cadeauartikelen. En eigenlijk is de baas mijn zoon, dus ik sta me een beetje bij. Dus eigenlijk een opleiding heb ik niet gehad, nee. Ja, hoe lang doet u dit werk al? We zijn vorig jaar 14 juli open gegaan. Dus ja, sinds die datum. Oké, dank u wel. Om er licht in te trekken. Dus dat stuk gaat bijna in volume verdubbelen. Het gaat ook een stuk witter worden. De letter K, die hebben we 3 keer nodig. Die blijft constant tussen de 70 en de 80 graden. Dus die. Waar zijn we hier? We zijn hier in de Rocks & Rolls in de Klompentoren nummer 2 in Sluis. En wat doen jullie hier?
Wij maken hier snoepjes, allerhande snoepjes, van snoepjes met afbeeldingen in, snoepjes met teksten erin, met verschillende smaken. En werken jullie ook met verschillende suikers? We werken niet met verschillende suikers, we hebben altijd dezelfde soort suiker die we verwerken. Het hangt er natuurlijk vanaf welke kleur dat we nodig hebben, welke smaak dat we nodig hebben. Dat voegen we dan later toe, maar de grondstof blijft hetzelfde. En iedereen weet eigenlijk snoep is lekker, maar wat is snoep? Alleen maar suiker of? De snoepjes die wij hier maken, dus de harde snoepjes, bestaan uit suiker, water en glucose. Daar worden er dan smaakstoffen aan toegevoegd en kleurstoffen. We hebben ook marshmallows en daar zit er dan nog extra gelatine in. Wie bent u en wat doet u hier? Ik ben Sebastien en ik maak hier ook de snoepjes samen met mijn collega Kim. En is het je hobby of is dit je werk? Dit is mijn vast werk. Hier ben ik 5 dagen per week. En hoeveel smaken zijn er? Er zijn ongeveer 15 verschillende fruitsmaken en dan hebben we nog een paar extra smaken zoals koffie, munt en dat zijn nog een stuk of 5, 6. En hebben jullie ook speciale snoepjes voor mensen met diabetes? We hebben ook een aantal snoepjes die zonder suiker gemaakt zijn. Dat is dan met isomalt en dat is ideaal voor mensen met diabetes. En wat is isomalt? Isomalt is suikervervangend, het heeft dezelfde werking als suiker, maar er is totaal geen suiker in. En zijn er eigenlijk nog meer winkels van Rox en Rolls? Nee, dit is de enige. Nou, dit zijn ze geworden. Ja, die zijn echt heel lekker, hè? Ja, de smaak zijn citroen, geloof ik. Nou, dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie genoten hebben.